Eens kijken, de hoedjes bij de hoedjes, de rood-geel-groene ligt je al. Hoe is dat dingetje voor mijn oor, dat rozetje? Oh hé, kijk. Want natuurlijk wel schoenen opzonnen, hè? Goedemiddag mevrouw. Kan ik u misschien ergens mee helpen? Zit je nog iets op zoek? Jazeker, ik zoek een vliegende bezem. Heb je de ene? Een bezem? Hoe heb je nou een bezem voor nodig? Je zit te stoepkieren of zo. Nee. Op zondag 2 februari hebben de vlekkenstekers weer een vastenhovensmerk in het Hazenhof in Ospel. Maar ik moet snel zijn, want de deur maar van 11 tot half 5. Dus ik wil die artiesten niet missen. En die lekkere waren wafels en sneuk. En die schoon decoratie die ze hebben voor het raam. Wat is me nou? Dat is chic, de vastenlovensmerk. En is er nog plaats voor mij en voor mijn nieuwe kroon? Verdicht nog wel. Maar geef me nog gauw met een bezem en ik kan gaan. Zie, we hebben een schone bezem. Vang toch maar lekker vliegen. Dank je. En jij ook, je zit allemaal welkom op zondag 2 februari vanaf 11 uur tot half 5 in Hazenhof te Doospel. Wat hebben ze allemaal? Verkoop van hoedjes, kostuums, pruiken, maskers, decoraties en ook workshops werden gegeven. De standhouders komen uit Venlo, Gemunt, Wiert en natuurlijk ook uit ons eigen gemeente. Zet het dus allemaal in de agenda, zondag 2 februari 11 uur en neemt iedereen mee. Het werd hartstikke chic. Tot dan!